Selfie Museum Appie werd afgelopen vrijdag officieel geopend. Het museum trok in het eerste weekend ruim 200 bezoekers en richt zich voornamelijk op de Venraysche jeugd. Ja, een Selfie Museum is een museum waar er verschillende kamers en gangen zijn waar je de prachtigste selfies kunt maken en de leukste TikTok-filmpjes, wat de jeugd natuurlijk nu momenteel heel veel doet. We hebben 4 kamers en 5 gangen en in verschillende kamers kom je steeds iets tegen wat een link heeft met duurzaamheid. Zo staan we hier in de knuffelkamer, maar hebben we ook bijvoorbeeld een graffiti-kamer en een discokamer. Ja, en het is gericht op de jeugd, hè? Want aan het einde wordt nog gevraagd of de jeugd een enquête wil invullen. Hè? Wat kun je erover zeggen? Ja, ons is gevraagd vanuit de gemeente om onderzoek te gaan doen naar de kunst en cultuur voor de nieuwe kunst- en cultuurnota. En toen ben ik in samenwerking met Sander Abe van Cultura Venray begonnen om een plan op te zetten. En daar is het Selfie Museum uitgerold. En toen zijn we begonnen met het realiseren daarvan. Ook in de laatste kamer zullen we een enquête gaan afnemen zeg maar, bij de jeugd. In de vorm van het afrekenen bij de Albert Heijn. Ja, we staan hier voor de knuffelwand. Het meeste is ook gerealiseerd door kunstenaars en kunstenaressen uit de buurt, hè? Uit de omgeving, begreep ik. Ja, het mooie is dat alles gerealiseerd is in samenwerking met heel veel jeugd. Kunstacademiestudenten en studenten die iets in de creatieve sector doen en die uit de gemeente Venray komen. Ja, en dit weekend was de opening. Er zijn ongeveer 200 bezoekers geweest, stelde je. Wanneer kunnen mensen komen kijken? Ja, we zijn de vrijdag, zaterdag en zondag open. De vrijdag zijn we open van 5 tot 9, de zaterdag van 12 tot 4 en zondag van 11 tot 3. We hebben de goedkeuring gekregen dat we 6 dagen lang open mogen, wegens groot succes, wat ook super zou zijn. En dat is de 18, 19, 20 december en 21, 22, 23 december in de kerstvakantie. Dus dan kunnen de jeugd ook in de vakantie hier nog de mooiste selfies maken. Ja, en waarom zouden ze moeten komen kijken? Je moet het gezien hebben, omdat het en heel kort en tijdelijk is, maar ook omdat het gerealiseerd is door de Venraysche jeugd. Dus dat is het mooie juist aan het project.